Veel studenten hebben een motivatiegesprek nodig om de draad weer op te pakken. Dit blijkt uit een gesprek met directeur Ines Zorgvliet en onderdirecteur Nancy Madouban van het HAVO 3. De gezondheidsautoriteiten hebben de COVID-19-maatregelen na ruim 2 jaren versoepeld en de vorige week was al bepaald dat alle onderwijsinstellingen per vandaag, 21 februari, moesten overgaan tot normalisatie van het onderwijsproces. Dat gaat niet zonder slag of stoot, zeggen Zorgvliet en Madouban. Nou, een heleboel kinderen zijn gedemotiveerd. We proberen samen met de decanen de leerlingen weer te motiveren. We doen een heleboel motivatiesessies. We hebben een telefoon aangeschaft, een apptelefoon, om met ze in contact te blijven. Vaak genoeg worden er berichten geplaatst in de groepsapps. We bellen ze zelf als we zien dat ze niet komen. De OD maakt contact met ze. Je probeert je zoveel mogelijk als eerste te houden aan de protocollen. Want natuurlijk de veiligheid van de docenten en van de studenten, dat staat vast. Dat staat op nummer 1. En natuurlijk, als je bepaalde dingen merkt, dan ga je daar ingrijpen. Toch, studenten die bijvoorbeeld ziek zijn. Je gaat echt op alles moeten letten. De redactie sprak ook enkele studenten van het HAVO 3 over hun ervaringen met de normalisatie. Zij juichen het toe, maar hebben ook hun bedenkingen. Niet iedereen kan gebruik maken van internet. En toen er een total lockdown was, zat je thuis, je hebt geen internet. Moet jij nu even kijken hoe je gaat doen. Tussen er even naar school bellen of wat dan ook, snap je? Dus dat vind ik wel veel beter, vooral voor studenten die geen internet hebben. Of geen toegang hebben tot internet en telefoon en al dat soort dingen. En ik vind ook dat je persoonlijk, face-to-face wel, dingen beter kan begrijpen dan online. Want online dan kan ik kies van app of, snap je, social media notification van hey, dan skip je even, zet je het even op mute en daar. Dus daarom vind ik het wel beter dat we dan face-to-face mogen praten met al die docenten. Wel, het is een beetje hard nu, want je moet van 8 tot 1 met mondkap zitten en al. Maar wel, we hebben wel een tijdje waar we weg kunnen halen, maar zo kunnen we elkaar ook beschermen tegen het COVID. En ja, het is net wel, je raakt wel gewend als je de hele tijd zo zit, maar het is wel een beetje lastig. De studenten geeft verder aan dat zij nu geen enkele les kan missen. Wat betreft het omgaan met de COVID-19-situatie stelt Sporksleden dat er wel een zekere mate van vrees bestaat onder studenten. Zij motiveren elkaar om zich te laten vaccineren tegen het gevreesde virus.